Ik ben Esther Stevens, ik ben 24 jaar en ik ben de management assistant van Anne-Pascale Bijnens. Zij is de directeur van Tech Transfer Office Universiteit Hasselt. Ik wou niet echt specifiek op één domein mee toespitsen, dus heb ik gekozen voor KMO-management. Omdat in een KMO moet je eigenlijk een duizendpoot zijn, moet je eigenlijk een beetje van alles kunnen. Mijn takenpakket is heel gevarieerd. Ik doe het agendabeheer van de hele TTO. Ik doe de budgetten, dus de kostenplaatsen. Ik maak de begroting op, samen met mijn bazin uiteraard, Anne-Pascale Bijnens. Ik zorg voor logistieke ondersteuning bij evenementen. De gehele administratie, dat is ook notas nakijken, rapporteringen nakijken en helpen schrijven. Dus ik heb deze allemaal afgeprint, zodat je dat eigenlijk kunt overlopen en kunt beoordelen. Esther kent best van ons allemaal, ieders agenda. Die zorgt dat we er allemaal op tijd zijn. Haalt ons uit meetings als het moet, maar is ook heel vriendelijk naar de andere mensen toe. Zal altijd achter mensen aangaan om nog een advies te geven als ze kunnen parkeren, als ze werken zijn. Om iedereen het toch maar zo comfortabel mogelijk te maken. En ja, ze is de olie eigenlijk in de motor hier van de afdeling. We zijn hier het panopticum toch proberen te behouden met allemaal de gangen met de cellen en die zijn nu omgevormd tot studiecellen. Als ik denk 's morgens, het gaat een heel kalme dag zijn, vandaag ga ik me kunnen bezighouden met dat. Maar dan krijg je in één keer dringende telefoons binnen of je krijgt mailtjes binnen van Esther, dit moet heel dringend nagekeken worden of dit moet gedaan worden. En het is nooit wat je denkt dat het zal zijn. Het is zo gevarieerd en elk moment kan het veranderen. Het is nog altijd zo dat inderdaad de mensen nog altijd een negatieve bijklank hebben, zeker als je het woord secretaresse in de mond neemt. Maar ik probeer dan altijd wel uit te leggen wat ik allemaal doe. En dan staan de mensen er ook al meer achter van, oké, het is wel meer als koffies brengen en eens een telefoontje oppakken zoals het vroeger misschien was, maar dat was ook weer al niet te onderschatten. Uitreiking van Management Assistant van het jaar. Dat doet naar iedereen uitschijnen, zowel naar de buitenwereld, naar andere personen in bedrijven, naar studenten. Eigenlijk naar iedereen van kijk, een secretaresse is wel veel meer dan wat de mensen dachten. Dus die job is zeker niet te onderschatten en is heel belangrijk in elk bedrijf. Made in Limburg TV, het economische magazine op TV Limburg. Elke donderdag na het nieuws.